Maar grut materieel moest u het vakkaan worden dat de toer van het Balzeter Stedhuis instatten zoe. De top van de toer is juster al zeker en met een kraan. Bij de restauratie van het Stedhuis die blikken dat de draagconstructie er minder rondtaai is als verzoen. Veroorzaker is de boente kjefkrobbe. Dat is een ramp, dat is net best. En het Stedhuis wordt onthoofd, laat ik het zeggen. De vraag is nou vanzelfs of de Balzeters een risico hebben in de Aroenetiert, maar die instabiele toer. Die vraag kun je natuurlijk nooit goed beantwoorden. Dat kun je net inzien. Dat komt zien als het echt ontwerp is in een constructie. En dan moet direct maatregelen treffen. Dat hebben we die. Dus wij kunnen het net sneller oplossen als dat we nou die in hebben. Nou ja, het is eigenlijk wel een bijzonder moment. Ik denk dat het voor het eerst sinds de bouw er weer oud gaat. Nou, en hoe lang is het? 300 jaar. Ja, sorry. Dus ik denk wat dat betreft wordt het wel een bijzondere dag dat de toer er nou oud gaat. Om 11:12 begint het takelwerk. Nou, we zijn opgelucht, hij is onder. En we hebben even jongen, ik heb even met de meesten gepraat. Nou, je zegt dat een aantal verbindingen die er normaal zitten moeten, die zijn inderdaad helemaal fort. Je kan zien aan de onderkant is er één verbinding, die zit er nog op. En voor de rest is het toch een heel soort fort, zeg maar. Dus het is eigenlijk wel goed, een bevestiging dat het goed is om een draad te hellen. Ja. De gemeente Zuidwest-Friesland had wel zelfs meer oude toren en kerken. Maar dus een risico. Ja, we controleren die toren en stedhuizen en monumenten één keer in die 3 jaar. Dat de monumentenwacht in Friesland. Daar ben ik al je rapporten van hoe dat gaat. Daar is juist natuurlijk echt naar als het begint met een restauratie. Voor de Balzeters is maar één zaak wichtig. Dat de toer goed weerom komt. Mooi. Nou, wij zullen heel goed op die toer passen. En zorgen dat er in een beste conditie alle luisteren weer weerom komt. Hier in het van Blad. Fijn. Daar je het. Dank je wel.